Vandaag gaan we onze eigen cocktails uitvinden. En we hebben twee mensen gevonden die voor onze ingrediënten gaan uitkiezen. Wij gaan dan met die ingrediënten aan de slag, voegen er eventueel eentje bij. En dan gaan we onze cocktail laten proeven door de mensen hier in de buurt. Dus we gaan naar de gangen. We laten ze een score geven op 10. En dan zien we wie de beste is. En we hebben onze eerste kandidaat gevonden. Dit is Joska. Zij gaat voor ons drie ingrediënten uitkiezen. Ik zou zeggen, doe maar. Om te beginnen aan deze. Oké, dat is de limonade met de cranberry smaak. Dan een beetje vodka erbij. Waarom niet? Een beetje vodka, ça va, ja. En de chocolade. De chocolade. Ja. Oké. Okay. Ja, dat gaat een moeilijke worden, maar zullen ze wat al ervan kunnen bakken, hè? Oh, we hebben hier onze tweede kandidaat, Cato. Zij gaat voor ons drie ingrediënten ook uitkiezen, die wij dan als cocktail gaan maken. Ik vooral. Ze kiest de blue curaçao of curaçao. Volgens Lies. En ze kiest limonade. Ook een ingrediënt al geweest. En als derde kiest ze de cola. En wij gaan nu zien wat ik hiervan kan maken. Dus, ik begin met de limonade, de Honest Lemonade, zoals het Lisse zo mooi zei in de eerste aflevering. We gaan beginnen met de Blue Curaçao. En dan gaan we daar, hoeveel zakken willen we van in doen? Een stuk of twee. Ja. De Aristof Vodka. Gewoon om een beetje extra strafheid te verkrijgen. De cacao drank. We hebben de limonade. Fantastisch geluid. Jepla. En dan het belangrijkste, maar ook het moeilijkste. De chocoladesaus. En dan hebben we als laatste nog de cola. Het is mijn cocktail, dus ik weet wanneer dat goed is. Dus goed kijken naar de kleur. Ik ben zeer benieuwd naar de smaak, nu al. Klaar? Shaken maar! De kleur is al mooi aan het verspreiden. En voilà, onze chocoladedrank is klaar. Dus dan gaan we het nu in de glaasjes kappen. En dan zijn we klaar om mijn brouwsel in te gieten. Het klinkt al goed. En dan nog afwerken. Ik raad wel aan om de candy cane niet met het drankje mee op te eten. En dan nog, als laatste decoratie, een rietje. Mijn cocktail. We zullen zien of dat het een goede cocktail is. Dus je mocht beginnen met de proeven. Spannend. Ja, voor ons ook. Here goes nothing. Ja, ik vind het wel nog goed. Echt? Ja? Wat zou je het als score geven op 10? Een 3 of zo. Een 7. Een 7. Ja, daar ben ik al heel content mee. Wat vind je van de smaak? Het is wel lekker. Ja? Ja, ik vind het wel lekker eigenlijk persoonlijk. Maar ja, ik ben ook zo'n rare cocktail van of zo. Ik vind het eigenlijk wel saf. Hoeveel zou je het geven op 10? 7, denk ik. Een 7,5. Ik had dus een 7. En wat was je andere score? Een 3. Ja. Hoeveel had jij misschien? Ik had een 7. Ja, dat is even goed, hè? En een 7,5, Brian. Ah, oké. Okay. Ja, dus dan ik is. Duidelijk gewonnen. Ja, dan is Kara gewonnen, hè? Maar ik vind wel dat ik de moeilijkste ingrediënten had. Dat vind ik nu wel. Dat is waar, dat is waar. Maar daar kunt jij niks aan doen. Dat was Joska die heeft gekozen. Hashtag BlameJoska. Laat nog in de comments weten welke ingrediënten die jullie in de drank zouden doen. En voor de rest kan ik alleen maar zeggen, like, subscribe en share.